Het verhaal van de jongen en de boom. Er was eens een boom die van een kleine jongen hield. Iedere dag ging de jongen naar de boom en raapte de bladeren bij elkaar. Daar vlocht hij een kroon van en zette hem op zijn hoofd en deed alsof hij koning van het bos was. Hij klauterde tegen de stam op en zwaaide aan de takken heen en weer. De boom liet hem eten van zijn appels en samen speelden ze verstoppertje. Als de jongen moe was, ging hij slapen in de schaduw van de boom. En de jongen hield van de boom heel erg veel. En de boom was gelukkig. Op zekere dag kwam de jongen weer bij de boom en de boom zei: "Kom jongen, kom weer eens van mijn takken in mijn takken klimmen en aan mijn takken zwaaien. Eet weer van mijn appels, speel in de schaduw en wees gelukkig." Maar de jongen zei: "Ben te groot te worden om te klimmen en te spelen. Ik heb geld nodig, want ik houd ervan om dingen te kopen en plezier te maken. Kun je niet wat geld geven?" Waarop de boom antwoordde: "Spijt me wel, maar geld kan ik je niet geven. Neem mijn appels mee en verkoop ze in de stad. Dan heb je geld en zul je gelukkig zijn." De jongen klom in de boom en plukte de appels en bracht ze weg. De boom was gelukkig. Maar weer bleef de jongen een hele tijd weg. En de boom was bedroefd. Op een goede dag kwam de jongen weer terug. De boom fleurde helemaal op en zei: "Kom jongen, klim weer in mijn stam en zwaai aan mijn takken en wees gelukkig." De jongen zei: "Ik heb het veel te druk om in de bomen te klimmen. Ik wil een huis bouwen voor mijn vrouw en kinderen. Kun je me een huis geven?" "Ik heb geen huis," zei de boom. "Maar je mag wel mijn takken afzagen om het huis te bouwen. Dan zul je gelukkig zijn." De jongen zaagde de takken af en bracht ze weg om er zijn huis mee te kunnen bouwen. En de boom was gelukkig. Opnieuw bleef de jongen langere tijd weg. Toen hij weer terugkwam, was de boom zo gelukkig dat hij nauwelijks kon praten. "Kom jongen," fluisterde hij, "kom met me spelen." Waarop de jongen antwoordde: "Ik ben te oud om te spelen en ik heb geen zin. Ik wil een boot waarmee ik een heel eind hier vandaan kan. Kun je me een boot geven?" De boom antwoordde: "Hak mijn stam om en maak er een boot van. Dan kun je wegzeilen en zul je gelukkig zijn." De jongen hakte de stam om, maakte er een boot van en zeilde weg. De boom was blij, maar dit keer niet echt gelukkig. Na een hele tijd kwam de jongen weer terug. "Het spijt me jongen, maar ik heb nu niets meer om te geven. Mijn appels zijn op." "Mijn tanden zijn te slecht," zei de jongen. "Mijn takken ben ik kwijt. Je kunt er niet meer aan zwaaien." "Ik ben te oud om aan takken te zwaaien," zei de jongen. "Ik heb zelfs geen stam meer over om tegenop te klimmen." "Ik ben te moe om te klimmen," zei de jongen. "Ik vind het echt jammer. Ik wou dat ik je nog wat geven kon. Maar ik heb niets meer over. Ik ben nog maar een oude stronk. Het spijt me verschrikkelijk." "Ik heb niet veel meer nodig," zei de jongen. "Alleen maar een rustige plek om te zitten. Ik ben doodmoe." "Nou? Een oude struik is juist genoeg om stil uit te rusten. Kom jongen, ga zitten en rust uit." Dat deed de jongen en de boom was gelukkig.